De rijkste Limburgers onder de 40 jaar. Wat doen ze? Hoe verdienen zij hun geld? En wat moet je doen om op die lijst te staan? Allereerst de 36-jarige Alex Mans uit Weert. Met een vermogen van maar liefst 145 miljoen euro. Op zijn 15e startte hij zijn eerste bedrijf. En nu gebruikt hij AI om luchtvaartmaatschappijen te helpen voorspellen hoe vol vliegtuigen gaan zitten. En dat bedrijf wordt maar liefst geschat op 1 miljard euro. Ja, en blijkbaar moet je voor succes in Weert zijn, want de 37-jarige Loes Daniels komt daar ook vandaan. Moeder van 2 kinderen en met een vermogen van 23 miljoen euro. Zij verkoopt cadeaubonnen voor hotelovernachtingen, treinreizen, noem maar op. Dan gaan we door naar Venlo. Daar zitten jeugdvrienden Dennis Kuipers en Ruud Stelder met een vermogen van 18 en 22 miljoen euro. Zij verkochten eerder een platform om webshops te bouwen en nu richt Dennis zich op een app voor vakantiewoningen en Ruud investeert in exceptionele vakanties op Ibiza. Wil jij volgend jaar zelf een plekje bemachtigen op deze lijst, dan heb je maar één ding nodig en dat is 18 miljoen euro.